Stefan Kuhn komt eraan en die kan een koekje rijden als helemaal van de BFC. Die is lekker bezig, die is heel goed bezig. Stefan Kuhn komt er weer. Kuhn gaat hier voor de sensatie worden. Die rijdt weer, die moet allemaal af. En zo gaat hij wel. Dan gaan we winnen. Hartstikke graag van Lilian Agnoli. Zesde